We hadden al in de weekend al even mooi maken vanzelf. Ja, hoe veilig is dat? Maar ja, we hebben geen andere keus meer. Toch? Dat al je wel op papier, mat. Dat zal er ook nog niet in zitten, denk ik. Nou, ik ben er wel van schrokken wat er laatst gebeurd is al hier. Dus ja, ik weet het eigenlijk net hoe veilig het is. Ik denk altijd wel dat het heel veilig is en ja, ik ben daar niet zo bang voor eigenlijk, als ik eerlijk ben. Deze jongelui hebben dat veel beter door als oudere mensen. En dat scheelt natuurlijk ook. Wij zijn er ook niet met opgegroeid. Ja, niet te zeggen dat niet alle mensen het ook doen, maar wij doen het in ieder geval niet. Je vertrouwt het net. Nee, nou vertrouw ik het helemaal niet meer. Let u er ook extra op als u aan het internetten bent of als u geld overmaakt, dat het wel veilig is? Ja, ik let er wel op. Ik probeer het wel even na te kijken of het wel goed gaat. Ja, dat is eigenlijk het enige wat ik doe eigenlijk. Ja, en waar let u dan precies op? Ja, dat is een goeie. Ik kijk alleen of het goed overgemaakt is. En ik kijk aan mijn saldo wel correct is eigenlijk. Nou, dat je zeker weet dat je op de goede site zit. En ik via e-mails dat je wel dingen binnenkrijgt. Bijvoorbeeld dat je account verroend is of zo. Dat soort dingen. Dat je formulier invullen moet zitten in de bijlagen. Ja, dat denk ik, ja, dat klopt niet. Dus dat is al een paar keer gebeurd. En nou ja, dus daar let ik op. En dan klik ik ze gelijk voort. Als het te lang wordt en er gebeuren andere dingen, dan zoek ik hem wel uitzetten. Ja, ja.